wie het met een kille en koude dag op plekken voelt wat sneeuw, ijsrein, maar verder zie je toch meestal rein en lichte rein. En dan heb je het door een koud waartype, een koude stevige zuideerste wind. Nou ja, laten we dat maar verlitten en misschien nooit waar voor joen en vannacht. Joen hebben nog betiden rein of lichte rein. Letter joen wordt het droeg, vannacht droeg waar, maar een paar opklarings, de meeste bewolking nog in het oosten. En de temperaturen vannacht, ik denk zo om bij de 2 of de 3 graden heen. En de wind uit het zuiden en het zuidwesten waait en die is zwak of matig. Morgen, ik denk dat we het wel aardig treffen. De zinnen kunnen er in de maand niet even bijwijzen. Vier is bewolkt, maar dat aardig treffen slaagt vooral op het droege waar. En de temperaturen zitten tussen de 6 en de 8 graden. En de wind uit het zuiden en het zuideersten waait en die is weer matig en vrij krachtig. Die wordt weer even wat sterker. Morgen is het misschien eerst nog droeg, maar let rein. En manje, ja, dat wordt een reindag. Dus het fruitsjoch. Manje rein, betiden rein, een temperatuur om bij de zo'n graden heen. In de nacht 1 graad in de plus en nog altijd die wind uit de richting tussen zuid-zuideerst. En zoeken we dan naar Ties en Maasje, dan hebben we de zinnen er regelmatig even bij. Maar we hebben nog altijd een kans op buiken of het lichte rein. En hoe daar de temperatuur nog bij de 6 graden in de nacht staan 1 graad boven 0. Nou, dan moeten we het maar van. En we moeten manje maar weer even in het waarsje.